In de tweede klasse mocht Antwerp na een extreem lange winterstop eindelijk nog eens voetballen. 6 weken was het geleden. Antwerp speelde thuis tegen Bergen. Het bleef 0-0. Antwerp toonde veel vechtlust, maar kwam voetballend net ietsje te kort om het verschil te maken. Ook tegen 10 en van op de 11-meterstip lukte het niet. Andrews moest serieus herschikken. Heiremans weg, Lambeau geblesseerd. En Tisha en Addo waren ziek. Seti, Pivaljevic en Oris kwamen zo in de ploeg. 41 dagen had Antwerp geen competitiewedstrijd gespeeld. Wat er in die bijna 6 weken wel waren, het waren vooral kopzorgen over de club. It was all difficult, you know. And, we were trying to keep concentration, you know. And, but always it's a lot of things. Before is disturbing before next to the field, you know. And in that moment it's really difficult, you know. Moeilijk is het in de eerste helft ook op het veld. Antwerp heeft wel veel balbezit, maar kan daar bijzonder weinig mee aanvangen. De laatste pas komt er nooit echt uit. De voorlaatste eigenlijk ook niet. Van achteruit probeerden we te voetballen, maar we konden de spits niet goed bereiken en de bal in de ploeg houden. En dat was een beetje het probleem de eerste helft. En, het is niet dat zij veel grote kansen gehad hebben, maar wij ook niet. Dus we kwamen te moeilijk vooraan. Honestly, they have a good team, you know. That's all first division experienced player, you know. They have a good team, you know. It's really difficult to keep control of the game for 90 minutes against them, you know. Die eerste klasse ervaring bij Bergen is er met Peersman, Jarjou en deze Cédric Roussel. Maar echt sterk kwam die niet voor de dag. De beste kans voor de pauze komt nog van Rood-Wit. Kemonier en Pivaljevic zetten baard vrij. Die trapt wild naast 0-0 halfweg. De tweede helft begint met wat ruimte voor Darko Pivaljevic. Via een bergenbeen gaat de bal net naast de paal. Antwerpen blijft het moeilijk hebben om een doelpunt te maken. Dat is waar. Daar moeten we op werken, denk ik, op training. En, we hebben niet al te veel kansen gecreëerd vandaag, maar ja, deze wedstrijd weet je dat voorhand, dat de weinige kansen die je krijgt, dat je die moet benutten. En oké, dat kan beter. Emmerik de Vrieze dan 2 keer in geen 10 seconden tijd. 2 keer toont Tristan Peersman zich nog altijd een meer dan degelijke doelman. Antwerp toont vooral veel goede wil. Bergen zien we 1 keer. Kobal Sankare, superreflex van Trier. Khalifa Sankare, hem zien we 3 minuten later door het luchtrem en tegen de Vriezen vliegen. Scheidsrechter Trot geeft hem meteen de rode kaart. Bergen nog een klein half uur met 10 verder. Antwerp lijkt daar pas 4 minuten voor afluiten van te profiteren. Baard gaat neer en Trot aarzelt niet. Penalty voor Antwerp. Pivaljevic is al naar de kant en dus wordt het Kemonier tegen Peersman. Tristan Peersman pakt penalty en rebound. Het is een Antwerpenaar in Waalse loondienst die Antwerp van de overwinning houdt. Voor mij was het toch een beetje een speciale match. Een Bosuil, dat is toch altijd speciaal. Dus ja, voor mij was het wel leuk om hier te spelen. Ja. En dan moet het goed doen om een penalty te pakken. Ja, oké, dat is mijn job. Hè. Dus ik sta ervoor die te pakken. En, ja, ik had nu een beetje het geluk aan mijn kant. En ik koos de goede hoek en ik had hem. Antwerp verdiende meer, maar blijft toch op 0-0 steken. We are all a little bit disappointed, you know, when you miss a penalty a few minutes before the end, that it hurts, you know. But I just know that if we continue to work like this on the training and to play like this, we will give in more games in the future, for sure. Ja, en de kansen van Antwerp inschatten voor deelname aan de eindronde is verschrikkelijk moeilijk. Antwerp moet nog 19, u hoort het goed, nog 19 wedstrijden spelen. De competitie is voor de Great Old niet eens halfweg. En als we de rangschikking bijnemen, Liers en Eupen zijn 1 en 2, dan zien we dat tussen de derde United en Antwerp, dat gedeeld tiende staat, er 8 punten liggen. Maar dat Antwerp 2 wedstrijden minder gespeeld heeft dan de meeste van de concurrenten voor de plaatsen 3 en 4. Conclusie, moeilijk, maar haalbaar. In een sowieso onvoorspelbare tweede klasse. It's a young team. We don't have to put the pressure on them. You know, it's okay. We play for playoffs. You know, we don't give up, of course. But even if we don't do it, I think with this team we can do serious job next year.